Ik kan voelen dat kind die kerk is nog in, dat kan je niet. Die zingen maar wat maar wie langs is staan. Kijk die aan jou weer veel kom maar jou kan dag. Deze hier onbekend niet samen jou veel toegekomen. Maar je recht aangetrekt is. Dan zal je niet staan zo slot, zoals een zo'n pilaar is. Maar je denkt die mama's, kom eens die mama's een lekker prijs, dat is op je veld. Yes, Lord. Kom eens hier, gelijk lekker prijs. Maar dank je toe. Kom eens hier, lekker prijs, gezamenlijke prijs. Halleluja. Kijk wat iemand zijn stem hoort vandaag, zeg lekker samen met halleluja. Die hoeft is gaan te bezien als jullie van Linky Dog is, zeg lekker samen. Halleluja. Kan je Linky Dog, ken je jouw stem, man? En van heb je jouw stem vast, zeg halleluja. Die duivel moet horen, ik kan één voor. Prijs zijn naam. Je moet verstaan, die toer mag met je stem gewoon raken dat je kan vluggen. Want als je je mond gaat houden in die godheid, dan gaat geest of je achterna zitten en dan ga je iemand anders schuld geven als gevolg van jij was van jouw geest, maar om je je mond te gebruiken in die godheid, en die duivelse geesten, hoe geloof. Weet je hoe belangrijk is in die godheid om amen en halleluja te schreeuwen? Kijk je, ik moet weten, ik is gelovig. Ik is je zoon daarin, man. Moet je worry waar ik dien, al dien als je allemaal onder één leven. Die baby moet gevaren, hier is een liefde hier onder ons allemaal. Als je zegt met mij, prijs je Heer, ik ga op jullie geleentheid ons in de jaken vragen om voor ons die atmosfeer op te maken. En terwijl hij bid, maak ons om in de geest toe, dat niemand ontbindt die. Amen. Hij zal niet gebind worden, hij is op het veld, hij zal met die evangelisten, hij is onder die apostel. Hij zegt, kom met je opinie, over laat je opinie, je toch nooit geteld. Ons zijn niet belang aan je opinie niet, ons heeft je ideeën nodig. Dat is jou. Amen, prijs die Heer. Ons maak ons moet die Heer in. Heer, ons gaan op begin met die werk, my Vader, Heer. Heer, sien alles wat sal uitgaan hier so vanaand, Heer. Heer, selfs die boodskap, Heer, wat baie belangrik is, my Vader, Heer. Heer, selfs die leiers, Heer, selfs alles wat sal uitgaan, my Vader, Heer. Heer, asseblief, Heer, kom sien met my koning, meester, Heer. Heer, ons kyk nie na die mense nie, Heer, maar wat die Heer, my Vader, Heer. Heer, dankie, Heer, vir alles wat sal uitgaan vanaand, Heer. Heer, kom sien alles, my koning, meester, Heer. Heer, kom hou ons, my Vader, Heer. Dankie, Heer, amen. Kom eens hier die man van die Heer, lekker prijs. Halleluja. Hier die paarden, is geen man net oplag. Glory to Jesus. Halleluja. Prijs zijn naam. Ons gaan nou lekker die programma aan. Amen. Ons gaan nou die verwelkomings doen. Blij zijn met mijn muzikanten. Zeg de persoon langs.